De zinnen weer er nog aardig bij. Ik wil eens even wat bewolking, maar dan is het toch nog wel een noffelijke dag. Maar het waar zelfs gewoon een wat oorkarakter krijgen. We gaan oor op een oorwaartype. Joen en vannacht, nou we zullen merken dat stadig gewoon de bewolking neemt. De binnen eerst nog wel opklarings, maar de bewolking vanuit het noorden neemt ta. En dat betekent letter een beroene loft. Temperaturen dus minder leeg als de aanroende nacht, 6 tot 8 graden. Op de eiland 10 graden en de wind in het waardgebied nog matig en vrij krachtig uit noordwest tot noordoost. Op het vastland net al te volle wind. Misschien ontstaat er nog mist en morgen, in de maand is het misschien wat dampwaar, maar via dus ik bewolking en dan had die zinnen het zwier. En dan kan hij vooral in de kustgebieden nog even te vast komen, maar dan kan ik wel eens wat hele lichte stoorijn uit de bewolking vallen. Het zal net volle wijzen, maar het kan. En de temperaturen moeten daar 12 of 13 graden. En de wind, die zal zwak of matig wijzen. De stiert haast geen wind uit het noordoosten mee. Toonsje en vrijheid, temperaturen noemen bij de 12 of 13 graden heen. Toonsje een bewolkte dag. Ik denk op de meeste plekken nog aardig droeg. Letter in de joentijd of in de nacht het ruimwetter. Vrijheid, ik wil eens even rijden of een paar buien. En misschien komt de zinnen nog even te vast in. En zo'n hetzelfde verhaal van sneeuwen, buien, buikjes. En het wordt sneeuwen weer eens even wat kouder. Het jaart bij de jest en we moeten morgen maar weer even in het waarsje.